Já razão anoche lá é processo de formação a culminar aqui dentro da Câmara e para o qual te aqui nós há alguma palavra de lo qual é prospecto candidato para premier-minister de Hollanda Dick Schoof. Klopt. Nou, het was 3 intensieve dagen, goede gesprekken, vertrouwen in alle kandidaat-bewindslieden van mijn kabinet, moet ik dan zeggen. En de formateur heeft zojuist ook een brief aan de voorzitter van de Tweede Kamer gestuurd. Met de motivatiebrieven en de cv's van alle kandidaat-bewindslieden ten behoeve van de hoorzittingen die natuurlijk morgen beginnen. Nog opvallende dingen tijdens de gesprekken? Nou, ik zei gisteren ook al, dat zeg ik vandaag ook. Ik doe geen enkele mededeling over de inhoud van de gesprekken. Maar ze hebben voor mij niet geleid tot andere inzichten. Dus ik heb vertrouwen in alle leden van het nieuwe kabinet. Caspar Veldkamp die kwam net bij ons langs en die zei: ik heb vanuit het buitenland toch wel al zorgen gehoord en vragen over dit kabinet. Is dat niet een beetje ongemakkelijk dat er vanuit het buitenland vragen komen over dat kabinet dat u moet gaan leiden? Voor het binnenland heb ik gezegd, de woorden en daden van het kabinet zijn belangrijk. En dat geldt in het buitenland net zo goed. En ik ga ervan uit dat we ook in het buitenland duidelijk kunnen maken dat we gewoon een degelijk en verantwoord kabinet hebben. Naturalmente, nós estamos tendo uma oportunidade mais breve mesmo para encontrar Kiko está sua opinião e Kiko está pontuando de salida de gabinete novo para o qual está relacionando de Reino e isso de Aruba, Curaçao e Sint Maarten. Ook daarover zullen we later terugkomen, dat spreekt voor zich, want het is een belangrijk deel van het Koninkrijk. En sowieso, en ik moet eigenlijk zeggen van Nederland trouwens, voor het Caribisch deel van Nederland. Maar dat geldt ook voor het Koninkrijk, maar daar komen we later nog op terug. Hartelijk dank. O processo de confirmação está seguindo com o sol sábado já webs mainta trempando em toda a Câmara, passando aqui está presente de uma audiência e depois disso aqui lo sigue semana largo de audiência aqui mês dentro da Câmara, para o qual está a juramentação mês programada para 2 de julho. Então Marco Espinosa for de Den Haag, Holanda para 24horas.com, nós te promete notícia.